Ik ga niet een kat met hondenbeleid willen voorstellen. Er moet onmiddellijk iemand komen. Floor, dat is dodelijk, hè? Dus pas alsjeblieft goed op. Serieus? Ik zie niks. Anders moet je eens van achter gaan kijken. Kijk. Volgens mij is er daar iets niet juist, jong. Er is het wel loes. Zolang die mannen niks illegaal aan het doen zijn, voor onze ogen kunnen wij die niet gaan arresteren. Dus, wachten. Ja, jong. Kijk, hè, jong. Nee, kijk. Ik blijf erbij, hè. Deze klopt hier niet. Het is waar, hè. Dat is hier veel te loes. En als ik er mijn hand voor in het vuur mag steken, dan pijs ik dat die neen daar, hè, in zijn kostuumvestje, drugs. Bij die neen op de bank wilt kopen. Ja, kijk, het zou kunnen dat je gelijk hebt, maar ik zou gewoon even afwachten. Oké? My gut's feeling, hè. Zoals dat ze in de Amerikaanse series zouden zeggen, hè. Is correct. En daar zijn ze weer mee in de Amerikaanse series. Ja, maar geil. Tom, wacht. Kijk. Hij pakt iets. Ja, dat is het. Ik ga naar Jardine in zijn kostuum aan en jij er... Wat? Nee, hij is eerst geld aan ontvangen. Wacht tot de volledige transactie gebeurd is. En daarbij, we gaan samen achter die deal rennen. Hetzelfde geld heeft hij een wapen. We wachten tot er iets gebeurt. Oké? Dus hij heeft geld gegeven. Volledige transactie, dan pas raak. Nee, niks ter transactie. Kijk wat dat dan doet. Ja, oké. Voilà. Achteraf gaan we wel achter de meeste kostuum. Ja, maar wacht, hè. Ja, maar achteraf pakken we de meeste kostuum. Ja, dat is goed. Eerst kijken wat hij gaat doen. Ja. Als hij hier zo voorbij komt, buk toch een beetje, dat hij ons niet ziet. Als hij hier zo voorbij komt, dan lopen we achter. Toch. We boksen hem in, hè. Links en rechts, hè. Ja. Oké, is dat klaar? Ja, ik ben klaar. Hey, stop, de politie! Kom maar hier. Kalm je. Tom, dit is in de mond. Stop. Kom op. Kom op, uit de mond. Steek het uit. Ruik. Tom, dit is in de mond. Doe dat op, jongens. We zijn die zakjes. Is de mond leeg? Ja, kijk. Is de mond leeg? We lopen. Kom, joh, luister naar mijn collega. En alle zakjes, kom. Zal ik een boeien pakken? Ja, is goed. Kijk, Adam. Ja. Pak jij die zakjes? Ja, is goed. Ik wil het niet meer geweten, hebben ze een manneke. Een dode wegens overdosis. Omdat hij niet gearresteerd wordt, hoor. Huh? Nee, ja, oké. Is op, Tom? Ja, oké. Okay. Kom. Recht. Nee. En alles? En nog iets op zak? Hey, heb je nog iets op zak? Nee. Controleer eens even. Hier, wat is dat? Hé? Hier is nog een zak. Andere zak. Niks. Kom, okay, we gaan in een auto. Ja, is goed. Zeker dat je alles mee hebt, hè? Ja, ik ga kijken. Kom. Kom, zet u hier maar. Oké, wat is uw naam? Michel van Steen. Oké, Michel. Dat is mijn collega, inspecteur Tom van Eetvelde. Ik ben inspecteur Robin Verhagen. Oké? Ik ga het bewijsmateriaal even stellen en in de koffer wegleggen. Ja, oké. Goed. Eerst en vooral mijn excuses dat ik u er net zo hardhandig heb moeten aanpakken, maar we gewoon niet dat je dat inslikt, oké? Dat is belangrijk voor ons. En toch zeker niet al bewijsmateriaal. Voor de rest, kunnen we hier overeenkomen dat we een gentleman's agreement doen? Hè? Als jij je eigen gedrag lijkt een gentleman, doe ik dat ook. Kijk even naar mij. Ga hem uithangen, hang ik hem 10 keer erger uit. Is dat begrepen? Ja. Dus, wat gaat het worden? De gentleman of gaat het uithangen? Gentleman. Oké, dat is een goeie begin. Hè? Mijn collega's, hè. Voilà. 16 zakjes. Cocaïne zeker? Ja. 16 zakjes, dat is niet niks. Huh? Dat zal waarschijnlijk ook niet eigen gebruik zijn. Nee. Ja, oké. Okay. Goed. Stap maar in. We zullen eens meepakken naar het kantoor voor een verder verhoor. Wat is het? Last van uw maag? Heb jij iets ingeslikt of wat? Nee, ik heb gewoon honger. Ik heb een hoop rekeningen te betalen, dus ik heb geen geld voor eten. Wacht even, houd hem even in de ogen. Waarom? Nou, wacht even. Kijk maar naar daar, kom. Hier. Moet je mijn bokjes opeten? Echt? Ja. Ah ja, hou eens even vast, Tom. Hey Robin, wat ga jij nu doen? Dat is een handboeien losmaken. Robin, we hebben ik weet niet veel tijd erin gestoken voor die een gast op Peter had te betrappen. En jij gaat hier nu je bokjes geven aan hem, zijn boeikjes losmaken en een baby gaan lopen, zeker? Zot? Nee, Tom. Meneer Michel en ik hebben een gentleman's agreement. Die gaat thuis nu gaan lopen. Hé, meneer? Nee, ik heb gewoon honger. Ik wil gewoon eten. Is op, hè. Voilà. Geef ze me. Ja, hier, ja, voilà. Mocht u... Ah ja, meneer heeft precies echt wel honger. Ja. Ja.
Wat gaat er eigenlijk gebeuren met mij? Ah, ja. Kijk, ik zal het dus zeggen, man. Jij hebt bekend dat die zakjes niet voor eigen gebruik zijn, dus dat maakt dat jij een dealer bent. Dat wil dus ook zeggen dat jij de komende dagen niet naar huis zult gaan en gentleman's agreement of niet. Drugsdealen, een serieuze misdrijf, hè, makker. Snap ik. Zie je, man. Dat is eigenlijk het vriendelijkste wat iemand ooit voor mij gedaan heeft. Ja, goed. Kom, stap maar in een auto. We gaan naar het kantoor voor verhoor. Ja, zal dispatch verwittigen, hè? Ja. Dispatch voor Bravo 210 over. Zit u maar. Dat hoort ook niet elke dag als politieman als je juist iemand gearresteerd hebt en die crimineel zegt dankjewel tegen u. Meestal schelden ze de huid nog vol ook nog. Maar ja, meneer is ook met een mens en hij had duidelijk grote honger. Ja, en daarom ben ik bij de politie gegaan, hè, om mensen te helpen met grote en kleine zaken. Ja, we hebben hier een drugsdealer opgepakt in het centrum. Wij komen nu naar het kantoor voor verder verhoor. Out. Vertrouwd. Ik heb de bel niet gehoord, want ze zat achteraan in een tuin. Jij 110 voor dispatch, over. Wij luisteren, over. Ik heb die vrouw aan de lijn gehad, over. Het is al in orde, over. Dag, mevrouw. U heeft gebeld in verband met een kat met hondsdolheid. Ja, dat klopt, dat was ik, want die zat eerst van voor in de tuin en dan is die erachter gelopen. Dus kom, volg mij maar even, dat laten zien. Ja, oké. Okay. Dispatch, die kat zou zich in de achtertuin bevinden, dus we gaan eens kijken, over. Daar ligt. Oh, damn. Ja, een dode kat. Ja. Hier ligt een knuppel ook nog. En een baseballknuppel. Een tekening mee maken. Hè? Die kat is niet vanzelf gestorven, hè, mevrouw. Wie heeft dat gedaan? Mijn zoon. Die heeft die hondsdolle kat doodgeknuppeld. Maar die kat ziet er niet ziek uit of uitgemergeld. Hè? Volgens mij is hij zelfs een bandje om. Vince? Ja. Hier, Sammy. Dan worden de wanden niet fout. Wow. Zeg, was die kat aan het schuimbekken? Of? Nee, niet dat ik weet. Nee. Absoluut niet. Niet dat ik weet. En ook niet aan het grommen of aan het sissen of zo? Ik heb hier toch niks gehoord. Ja, dus er was niks aan het doen, eigenlijk. Nee, absoluut niks, gewoon nee. Een kat aan het zijn. Ja. Hij heet Waldo. Hij heeft een bandje, dus het zal waarschijnlijk van ergens in de buurt zijn, zeg. Ja. Gewoon iemand, gewoon een random huiskat neergeknuppeld. Top. Snap je toch? Kevin. Hey. Kom eens eventjes. Ja. Zeg, Kevin, heb jij gehoord of dat die kat gesist of gegromd heeft? Heb jij iets opgemerkt? Dat best. Ja. Die heeft niks gedaan. Allee, toch niet voordat ik er met mijn knuppel op heb geslagen? Sorry, meneer. Wie bent u precies? Haar zoon. Oké. Okay. Dat is onze Kevin. Dat is mijn zoon. Ja. Hey. Dus als ik het goed begrijp, dan was die kat onschuldig. Ja, allee, onschuldig, ik weet niet. Onze moeder was helemaal over haar toeren. Die was op die ramen aan het toeken en zo, ik weet niet. Dus ik ben op beneden gelopen en ik heb dan die baseballbed gepakt en een goeie toek tegengegeven, hè. Zo gaat dat. Ja, maar mevrouw, het is duidelijk dat hij niet agressief was. Die had geen symptomen van hondsdolheid en die heeft niemand gekrapt of gebeten. Nee, maar die zat eerst van voor in de tuin. En dan is die naar achter gelopen. En normaal gezien, als je op de ramen klopt of je klapt even in je handen, dan lopen die toch weg en die bleef gewoon heel rustig zitten. Vince, ga je even een dekentje halen? Ja, dat is goed. Je hebt gezien, die gast, die blijft lachen. Hè? Ja, ik heb dat gezien. Net ervan genoten. Ja, hè? Ik weet het, Vince. Goed. Jullie gaan die kat toch testen op hondsdolheid? Nou, dat gaat niet nodig zijn, mevrouw. Die toont geen symptomen van hondsdolheid en die heeft hem niet gebeten, dus een test zal echt niet nodig zijn. Ja, maar die kon ik je dan wel betalen? Wat gaat mij dat kosten? Ik heb tekentje, chef. Sammy, gaat dat lukken? Hallo, ik heb u gevraagd wat mij dat gaat kosten. Ja, mevrouw, dat weten wij niet, hè? Ja, wij weten jullie eigenlijk wel. Excuseer. Ja. Weet je wat dat wij weten? Dat u een noodnummer heeft gebeld in verband met een kat die hondsdol is, maar die kat blijkt niet hondsdol te zijn. Nee, die was gewoon aan het genieten van het zonnetje in uw tuin. Dat weten wij. Ah, wel, mijn zoon heeft correct gehandeld. Ik ben daar zeker van. Die heeft dat zomaar niet gedaan. Door een onschuldig katje dood te kloppen. Ja, goed. Wij gaan dit verder onderzoeken, maar hou jullie ter beschikking, hè, voor een verhoor op het kantoor. Oh, ja? Dat gaan we zeker doen. Bedankt. Oké, dank je wel. Sammy, gaat dat lukken? Ja. Oh, yes. Alleen maar dat is toch degoutant hoe dat je Kevin zoveel plezier kan halen in een beetje een beetje dood te knuppelen. Ja. Zwat. Ik ben benieuwd wat de volgende case gaat zijn. Een hond met katsdolheid. Ik ben blij dat het voorbij is. Ah, Sammy, in de koffer zit een chiplaser. Dan weten we waar die kat vandaan komt. Okay. Ja? Dan gaan we die naar zijn baasje brengen. Hè.
Mevrouw heeft duidelijk een hekel aan katten. Normaal kan ze ze altijd wegjagen. Maar deze kat bleef zitten in haar tuin, dus dacht ze dat die hondsdol was. Ja, mensen maken zichzelf soms wel wijs. Ik maak mij meer zorgen om haar zoon, want hij genoot er echt van om die kat dood te knuppelen. Ik denk dat we van die jongen in de toekomst nog wel iets gaan horen. Maar we gaan nu het beestje eerst naar zijn baasje brengen. Wat ga je doen? Mijn lunch gaan halen. Ah, ja. Jij hebt geen lunch meer, hè? Ah, nee. Want meneer een gentleman hier, die heeft zijn lunch, zijn boekjes weggegeven aan die drugsdealer van daar straks. Maar dat is niet erg. Je mag anders wel een boekje van mij hebben. Is dat? Tom, je weet dat toch? Ik heb altijd reserve in mijn schuif liggen. Rijstkoekjes. Voldoende voor mij. Ja, die platte koeken. Ja, oh. Eten is eten. Oh, van mijn boterham. Ja, laat maar smaken. Hè? De drugsdealer die we net hebben gearresteerd zit voorlopig nog in de cel. We hebben hem net verhoord en we wachten nog op de beslissing van de procureur. Want het is blijkbaar niet de eerste keer dat hem gepakt wordt. Met deal, hij is al meer keer tegen de lamp aangelopen. Maar ja, ik vrees ervoor dat hij nu wel voor een lange tijd achter de tralies zal zitten. Maar dealer of niet, wie honger heeft, krijgt van mij eten. Ah, Tom, kom eens kijken. Kijk. Hoi. Ja, kom maar binnen. Zeg. Dat zijn precies ook geen gasten die zomaar binnenkomen wandelen. Ja, ik ken ze niet. Mijn mannen kunnen wel ergens mee helpen. Is dat hem? Dat zijn Brian met donkere ogen. Kennen wij jullie? Robin Verhagen? Ja, dat is hem. Ja. Zie je wel dat hem het is? Ga hem maar halen. Zullen we halen? Ja, dat weet ik niet. Maar ze weten mij precies van tof. En haar? Ja. Maar ja. Oei. Dat is ze. Bent u Robin Verhagen? Ja. Robin, moet jij mij iets zeggen? Nee. Zeker? Ja, nee. Kunnen u helpen, mevrouw? Anders moet u niet even gaan zitten? Nee, ça va. Ik ben de vrouw van Michel van Steen. Die man dat jullie van een morgen hebben opgepakt. Ja. Die drugsdealer. Ja. Ja, hij heeft hier juist gebeld met mij. Ja, hij mocht van de procureur een telefoontje naar zijn vrouw doen, dat klopt. Ja, Michel zei dat die Robin Verhagen, die een gentleman, die politieagent, dat hij zijn leven veranderd heeft. En ja, als hij met hem bek komt, dan gaat hem nooit niks niet meer speuteren. Ah, wel, dat is keigoed nieuws. Maar wat kom je juist met die gasten hier doen? Ja, Michel vroeg of dat jij Peter wilt zijn van ons kindje dat binnen een paar weken geboren wordt. Peter van jullie kindje? Ja, maar ja. Ja. Als je dat wilt doen, dan zou het wel een schone geste zijn. En ik steun je daar dan wel in, hè. Ja. Ah, wel ja, het is goed. Ik doe het. Yes. Je zit er wel? Ja. Ik had toen dat Peter hebben aan de duizend. Wil je dan een foto pakken voor aan de Michel doorgegeven? Oh ja, dat is goed. Dat doen we. Goed lachen, hè. Ja. Ik zal even mijn vrouw gaan staan dan. Michel. Merci. Iemand boterhammen geven kan serieuze gevolgen hebben. Ik ben net gevraagd om Peter te worden van twee wildvreemde mensen en een kindje. Ja, ik ga dat doen, hè. Ik wil een goed voorbeeld zijn ook voor dat kindje. En die vader die ga ik ook proberen op een recht pad te houden. Goed. Ik zou zeggen... ik hoop dat hij zijn eigen goed gedraagt in de gevangen. We zullen dat wel een beetje opvolgen. Ja. En ja, we zullen het kaartje wel ontvangen hier, hè. Komt in orde. En de suikerbonen ook, hè. Ja, die zijn voor hem. Top. Ja. Een grote pot. Ja, is goed. Dank je wel. Allee. Mannen, merci. Dag, hè. Ja. Oh, suikerbonen. Ik eet dat graag. Ja, Peter. Ja. Hoe was haar naam nu weer? Dat weet ik niet. Ah. Die valt neer, die valt neer. Alpha 1 voor dispatch. Stuur onmiddellijk een ambulance naar het persgenaamde gemeenteschool. En dat kan niet een mankementje van een auto zelf zijn? Dus, ik denk eerder aan opzettelijke sabotage, toch? Ja, daarom heb ik jullie bijgevraagd. Weet jij toevallig een telefoonnummer van mama of papa? Ik ken die van mijn mama, maar dat ga ik niet zeggen.